cardioloog, verbonden aan een ziekenhuis, zei je, gaat vandaag haar onderzoek aan u presenteren. Ik ben hoofd van de afdeling voorplantgeneeskunde en wij behandelen patiënten met vruchtbaarheidsstoornissen of patiënten die een groot risico hebben om het kind te krijgen met een ernstige aangeboren afwijking. Dus we proberen die patiënten aan gezonde eigen kinderen te helpen. En daarnaast doen we veel onderzoek naar de reden waarom mensen geen kinderen kunnen krijgen of aan nieuwe behandelmethodes om ze op een effectieve en veilige manier kinderen te laten krijgen. Hi. Kind zonder erfelijke ziektes? Is niet sexy? Nee, Darwin, de designerbabies. Komt natuurlijk wel heel snel in een ethische discussie terecht. En ja, we willen geen discussie, we willen geld voor ons onderzoek, toch? Wat eigenlijk de laatste jaren steeds meer in opmars komt, is dat je niet alleen embryo's kan maken, maar dat je ze ook genetisch kan bekijken. Dus je bent in staat tegenwoordig, zijn in staat tegenwoordig om bijvoorbeeld bij die patiënten met een ernstige erfelijke afwijking, om hun embryo's al voordat die embryo's worden teruggeplaatst te kijken of ze die genetische afwijking hebben of niet. En wat je dan kan besluiten als zo'n afwijking in zo'n embryo zit, is om het embryo niet terug te plaatsen. En embryo's waarvan je weet dat ze die afwijking niet hebben, wel terug te plaatsen. En zo kan je ervoor zorgen dat die mensen zwanger worden van een gezond kind. IVF is ontdekt en uitgevonden voor vrouwen die absoluut geen kinderen konden krijgen zonder medische hulp. Wat je ziet is dat we het steeds vaker toepassen voor allerlei oorzaken. En als we heel eerlijk zijn, dan weten we ook niet heel zeker of dat nou altijd wel zinnig is. Kijk, in veel situaties is het zo dat mensen niet onvruchtbaar zijn, maar verminderd vruchtbaar zijn. En een van de meest voorkomende oorzaken voor verminderde vruchtbaarheid is de leeftijd van de vrouw. Dus hoe ouder je wordt als vrouw zijnde, hoe kleiner je kans op zwangerschap. Ik moet je iets zeggen. Ik vind het heel moeilijk. Er staat heel veel op het spel. Jouw toekomst, onze toekomst. Tot je 30ste is dat nog stabiel, maar vanaf je 30ste gaat dat langzaam naar beneden. Vanaf je 35ste steeds sneller. En boven de 40ste is de kans dat je zelf nog op een spontane manier een kind krijgt heel klein. Alleen de vraag is of je die situatie met een voorplantingsbehandeling dat zou kunnen verbeteren. Dat is eigenlijk niet zo. Wat we doen is dat we proberen die mensen zwanger te maken. Maar het echte probleem zit hem vaak in een slecht functionerende eicel. En die kan je nog niet repareren. Misschien in de toekomst wel, maar nu nog niet. En ik denk nog steeds dat het zo zal zijn dat als we dat niet kunnen, dat de kans dat je zwanger wordt spontaan misschien wel net zo groot is dat je dat zwanger wordt met IVF. Het voelt goed. Nou, dat heb ik je nog niet eerder horen zeggen. Nee? Nee.